Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De trede alweer in deze competitie. Jong Ajax, dat is de tegenstander van Cambuur in het eigen stadion. En praat je over Jong Ajax, dan is het altijd de vraag: hoe jong is Jong Ajax? Wat komt er uiteindelijk op het veld te staan? Charles Zulte. Het fijne is wel dat Ajax altijd op de Ajax manier speelt. Dus qua speelstijl verwacht ik weinig verrassingen. Maar qua naam inderdaad is het moeilijker voorbereiden dan het voor het vorige week was. Toen we de 11 konden uitschrijven. Spelen vanavond nog, zoals we weten, Ludo Gorets. Dus ja, er zijn jongens mee die normaal spelen. Gaan die vandaag terugvliegen, gaan die morgen terugvliegen. We weten het niet. En we gaan ze niet druk maken erom, want we hebben daar toch geen invloed op. Nee. En wat ik zei, de stijl, de speelstijl, die zal echt wel hetzelfde zijn als ze altijd hebben bij Ajax. Bij Cambuur is Leon Bergsma on het rondkomen. Hij is nog net fit voor een hele wedstrijd, maar kan op de bank beginnen. Dat geldt ook voor Remco Balk. Die is zo fit dat hij wel spelen kan. Maar hij roept al eventjes los van de selectie om hem wat te sparren. Nou ja, en dan is er die rechtsbackpositie. Daar zit Jontli van der Meer. Maar zit hij daar bij de wedstrijd Jong Ajax? Dat is even de vraag. Of het Gasjeli? We leiden er maar even voor aan trainer Charles Zulte. Dat jij dat voelt, kan best kloppen. Of we het gaan doen, dat gaan we morgen zien. Maar ik denk wel met Gabi en met Jontli hebben we een hele goede concurrentiestrijd op rechtsback. Daar hebben we Gabi ook voor gehaald. Zodat we ook daar keuze kunnen maken. En ik ben over alle blij. Ja, als ik zie trainen, allebei echt wel gasten die erop knallen. Dus ook daar weer een plek waar spelers mij als het goed is heel moeilijk gaan maken. Ja, het is ook weer een heel politiek antwoord, maar we moeten dezelfde conclusie bij trekken. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja, of rustig wachten tot morgenavond, dan zie je het vanzelf. Sylvester van der Water. Hij wie vorig jaar de duurste onkeer ooit voor Cambuur. Hij had dat al jaar net wie een matje ken. Hij was blesseerd, hij wie net fit, het roe net lekker. Afijn, het weer gewoon een dreig seizoen voor Cambuur. Dit is een oorseizoen. Dit is een seizoen waarin het eigenlijk gebeuren moet. Ook voor Sylvester van der Water. De vraag is aan hem van ja, hoe ziet hij in die simmer om te zien naar het komende seizoen in de keukenkampioen-divisie? Het gaat op dit moment goed, ik ben gewoon fit. Afgelopen wedstrijd hebben we natuurlijk gewonnen. Daarvoor wel helaas gelijk. Maar ik denk dat we ook als team er wel goed in zitten nu. Ja, en je was dicht bij een doelpunt tegen Telstar? Ja, helaas. Werd van de lijn gehaald. Maar ja, als het geen goal is, dan is het geen goal natuurlijk. Nee, dat is volstrekt duidelijk. Maar het zou jou, denk ik, heel veel genoegen doen als er wel een keer een goal van jouw voet of hoofd komt. Ja, zeker. Het liefst niet één, wel meer het liefst. Maar laten we eerst sowieso maar weer beginnen met eentje. Ja. Je zegt, ik ben fit. En dat is al een heel fijn gegeven. Want het was vorig jaar... Ja, je moest het vorig jaar wel even een beetje van je afschudden allemaal. Hè? In aanloop naar dit seizoen. Ja, zeker. Ja. Vorig jaar kwam ik eigenlijk ook al geblesseerd binnen. En dan strukkel je eigenlijk het hele jaar wel met blessures. Dus dan ben je eigenlijk ook niet helemaal 100% fit. Einde van het seizoen vorig jaar ook veel blessures gehad nog. Ook aan mijn knie. Ja, en dan ben je niet 100% meer fit. En gelukkig heb ik dit jaar gewoon al gelijk vanaf de voorbereiding eigenlijk alles meegedaan. Ook voor mezelf is dat fijn. Fitheid gaat steeds meer omhoog nu. Dus ik ben ook wel blij met mijn fitheid nu. En dit is de opstelling van Cambuur. Maar Kashili inderdaad voor Van der Meer op de rechterkant van de verdediging. Voor de rest bleut het elftal steen zoals het stie in de wedstrijd in Telstar. Het zou een spektakelstuk worden, de wedstrijd tussen Cambuur en Jong Ajax. En het begint eigenlijk al ogenblikkelijk in de eerste minuut als er een corner forceerd wordt door de Ljouters. Daarmee is de toonzet in deze wedstrijd. Corner wordt oerkopt. En dat betekent dat duidelijk wordt dat dit net zomaar een wedstrijd is. Cambuur in balbezit via Michael Breij. Oei, dat is balverlies van Breij. Kan die oppakt worden? Ja, terug Gabriel Ose Missoui. De onvierder, prachtige voetballer trouwens. En die krult hem werkelijk fabuleus mooi in het kruis. Cambuur op erf te staan binnen 9 minuten. En dat betekent dat er extra gas komen moet van Cambuur. Nou, hier komt het antwoord. Let op. Wow, dat is een geweldig schot van der Water. Sylvester van der Water scoort zijn eerste doelpunt in
competitieverband. En die Meijerwijze krult hem prachtig in de hoeken. De keeper van Jong Ajax, Tom de Graaf, is kansloos. En dan is het uit 10 minuten spelen 1-1. En dan weet je, er is een bijzondere wedstrijd op komende waai. Want zocht dit dan, dit gepruts van Tom de Graaf. Ja, dat is die keeper die door de knibbels gaat. En dan is het Michael Breij die het profiteert. Hij griemelt hem er eigenlijk een beetje in. Zo moet je het zeggen. Van derde, ja, het kind nog correct. En zo pakt Cambuur de 2-1 voorsprong. Nou, 20 minuten spelen. En dan gaat er Jouter strook. Want het wie een wedstrijd niet op in België. Maar een prachtig voetbal in Cambuur. En een geweldig voetbal in het Ajax bij tijd en wijle. Wat een persoonlijke klasse zit er in dat elftal. Maar het binnen de Jouters die, ja, maar dit schot van Bangura echt weer gevaarlijk worden. Het binnen de Jouters die een protte energie in de wedstrijd steken. Oei, dit is net leuk. Dit is Skye Fink. Dat is de zoon van Marciano Fink. En die mat blesseert van het veld. Dat is heel spietig, want die zit er rond te komen te zien van die talenten bij Jong Ajax. Dat nou weer in balbezit is. Werd weer Valen. En waar komt die bal? Oh, die komt voor de voeten van Balk. Remco Balk. Jongen. Wat willen er flaters maken in deze wedstrijd. Want dit uitverdedigen is ik weer zeer matig. En dan is het Balk die hem prachtig mooi de jochter in de lange hoeken leppelt. En daarmee pakt Cambuur een trein in vastsprong. Komt hier de fjouwer in? Nee, krijgt net. Bangura. Wat weer die weer actief. Kan die bal net pakken. En zo is het trein in van Cambuur, maar Ajax jouwt bepaalt net op. Het is ik zei het al, een prachtig voetbal in het team. Ze kunnen geweldig voetballen. Hier is de kans, wordt nog van de line hellen, net goed voortwerken. En dan is daar, jawel, Rida Shahid. En die skopt hem erin. En dan is het toch weer echt in de score en echte wedstrijd worden hier. Hier het matige uitverdediging van Marco Tol. En dan is daar Shahid die de 3-2 erin zit. En dan is het weer echt een wedstrijd. Onval weer van Ajax. Hier komt die bal, Scott. En dat gaat al helemaal correct door. Het zijn prachtige beelden van prachtige voetballers. Dit wie Kian Fitz-Jim houdt hij ook even in de gaten. Want het is echt een geweldige voetballer. Nou ja, en zo gaan we naar het slot van de eerste helft. Dan ga je 3 kwartier op het puntje van de stoel zitten. En weet je, het is nog net oer. Ajax die pakt het initiatief in het begin van de tweede helft. Maar dit schot, maar dat werd pareerd door Jannik van Os. En dan kan Cambuur eruit komen via de linkerkant. Is hier de mogelijkheid misschien om wat te doen. Goed veromlijn daar. Het schot van der Water. Het pakt toch de keeper. Voet uitstekken en dan komt die bal zien om. Dat doet hij goed. Tom de Graaf. Maar het is Cambuur dat de onval wegziet. Het Cambuur dit ja, met stoere drang en protte energie leidt in die wedstrijden. En dat is wat het publiek in Ljouwtjen wil. Dit schot wordt ja, op een bepaalde manier echt nog eventjes uit de goal houden. Soms zie je versteld van hoe dat al reageert. En dan wordt er ogenblikkelijk weer druk zet door Cambuur op de verdediging van Ajax. Het kost bakken en bakken energie. Maar er is geen gebrek aan in dit team van Ajax. Dan dit, schot van Breij. Ho, op de peel. Ja, het gebeurt al hier in deze wedstrijd. En dan ben we nog maar 56 minuten onderwijs. Hier balverlies voor Ajax. De stekbal van Kaam op Remco Balk. Die gaat onderuit in de sectie. En dan zei de skiertjochter van Tjenst. En dat is Martin Perez. Dit is toch echt een penalty. Je kan er wel wat twijfels bij hebben. Want ja, pakt hij nou bewust Balk of net? Even goed zien. Nou, hij gaat ook naar de bal. En dan gaat Balk wel heel vrijwillig lezen. Hoewel, we kunnen lang en breed op praten. Het is een penalty. En die werd keurig benut door Milan Smit. Dat is de tweede penalty die hij witte benutten voor Cambuur. Deze gaat er echt vlekkeloos in. En zo wordt Milan Smit de Erik Bakker van deze huidige generatie. Dan is het Ajax, dat weer ja, wat waarom dan wel. Uiteraard wil hij wat waarom dan. En dan is het altijd die onvierder Mizoui die dan gevaarlijk wordt. Nou, let even op dit, want er komt Bangura onvleerend. Jongens, het is een raketman. En dan kan hij de bal waarom lezen. En daar is Van Kaam. Boom! Op de onderkant van de lat. Jongen. Dat hier een wijze kennen, de 5-2. En dan weer het in het doelpunt inderdaad nog net mooier west als de oren. Maar het bleef 4-2. Wat een schot is dit, Cees. Van Kaam, onderkant latten. We komen in de slotfase van de wedstrijd. En dan kun je zien dat Ajax gewoon terugvoetballert. En dat is toch wel te prijzen in de Amsterdammers. Ze blijven voetballen. Het is een hele vaardige ploeg. Maar ja, dan komt ik rond op het veld zelfs. En dan kun je hier nog eens een keer een kans komen voor ja, Tom van der Werf. Hij gaat voor eigen succes. Daar werd er wel wat mogelijkheden voor de goalline. Zo'n je ze kennen. En zo komen we in de absolute slotfase. Gaat Ajax via Banel er nog een keer van terug. Oh, lezen. Komt er nog een schot? Ja, er komt nog een schot. En zo gaat Ajax dat ik vol tot het lest. Mizoui, wie zelfs de man die dat schot losleert. En dan komen we in de dying seconds van de wedstrijd. En dan gaat dit echt nog mis. En dan is daar het einde. Cambuur wint in een spektakelstik. Maar 4-12 van Jong Ajax. Ja, als je kijkt wat we weken geleden hebben afgesproken met elkaar over dit seizoen.
Hoe we wilden gaan spelen, is het wel de samenvatting. Punten pakken en het publiek vermaken. Dus ik ben blij dat we daar met jou in geslaagd zijn. Ja, nou, daar ben je absoluut in geslaagd. Zo ontstaat een wedstrijd waarin ook nog wel het een en ander misgaat. Hè? Kijk even naar het eerste Ajax-doelpunt bijvoorbeeld. Ja, en dat is niet het enige geweest. Het had ook gewoon 8-4 kunnen worden vandaag of 7-5. Of noem maar gekker uit. Ik denk wel dat wij de meeste kansen kregen. Maar ja, een open wedstrijd is leuk. Voor het publiek als trainer mag het best wel wat minder open. Hoewel, ook als ik naar die 1-0 kijk, 2 keer balverlies, dat mag niet. Maar hoe sterk de ploeg dan gelijk weer terugvecht, gelijk weer een 1-1 maakt, ja, dat is wel heel erg goed en knap. Alleen het zou wel lekker zijn als we iets minder vaak die noodzaak hebben. Nou ja, goed. Als 2 ploegen zo durven voetballen, dan krijg je best waar het publiek vanuit het stadion komt. En dan maak je ook fouten. Die maakten wij, die maken zij. Maar er is ook wel 2 ploegen die een bepaalde spelintentie hebben. En die daar zeggen, ja, we spelen zo, dat zal af en toe fout gaan. Maar we geloven hierin. Daardoor krijg je denk ik wel als toeschouwers een hele leuke wedstrijd te zien. Ja, ik denk leuk potje voor het publiek. Wij zelf 4 goals gemaakt, helaas wel 2 tegen. Maar we hebben het publiek wel vermaakt, denk ik. Ja, er zat van alles in. Er zat heel mooi voetbal in van jullie kant, van Ajax kant ook oogstrelend bij tijd en wijle. Enorme blunders werden er aan beide kanten ook gemaakt. Wat een gekke wedstrijd, man. Ja, ik denk dat wij zelf soms wat volwassener moeten spelen. En soms gewoon de bal houden in plaats van altijd vooruit. En ik denk, ja, Ajax kan soms ook gewoon bij Vlaag goed voetballen. Maar wij hebben ook bij Vlaag gezien dat we echt goed kunnen voetballen. Sowieso de afgelopen 3 wedstrijden hebben we laten zien dat we goed kunnen voetballen. Alleen we moeten nog wat minder tegenkrijgen. Dan komt jouw moment, de 3-1. Zag er ook niet verdedigend geweldig sterk uit. Maar lekker in een lange hoek met rechts. Ja, gelukkig heb ik nu gescoord. Dat is ook lekker voor mezelf. En ja, nu moet ik er gewoon meer gaan maken. Ja, dat zou wel fijn zijn. Maar het moet ergens beginnen. Dit is wel een fijne, toch? Ja, het is voor mezelf ook goed. En ik ben blij dat ik heb gescoord en dat we hebben gewonnen. Spannend, want dan wordt het 3-2 en dan krijgen jullie een penalty. Wie staat er aan de basis van de penalty? Ja, ik kreeg een goede bal van Daniel Verkaan. Mijn aanname was niet top, maar daardoor kon ik hem nog wel wegtikken en dan tikkelt hij hem onderuit. Dan zijn er hier in dit stadion weer mensen die zeggen van nee, Remco Balk, het was net als vorige week tegen Telstar weer niet een penalty. Ja, volgens mij was het een penalty. Ik heb de beelden natuurlijk nog niet teruggezien. Vorige week zien we de beelden van één kant en dan lijkt het een perfect slide. Maar voor mijn gevoel raakte hij hem ook mij eerst. Maar toen ik de beelden zag, dacht ik vorige week ook van ja, goede sliding. Alleen nu, ik weet bijna wel zeker dat het een penalty was. En dit is de stand. Na 3 wedstrijden. Rode JC een kop. 9 punten nu 3 wedstrijden. Cambuur volgt op 2 punten. Daaronder een hele trits die er nog heel dichtbij zitten. Maar de competitie is nog jong. Onder andere 2 ploegen die het puntleers binnen. Telstar met 0-2 en Jong Ajax met 0-3. En wedstrijden punten voor Cambuur. Ze draaien mooi mee in de top van het klassement in de KKD. Na je weekend dan zit de uitwedstrijd in Helmond Sport op het programma. En dan ben wij de Verzelsek weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.